Steeds beter worden. Ik ben de beide heren op de bank. Ik eerst even hinnen. Straks praten we even wie het weinig nog over het stuk Veteraan. Heel leuk. Houd het theater. Want even kwart. Freek Smink en Joop Wittemans. Leuk dat hem er binnen trouwens. Dat is Frederik. Is dat Freek? Dat Freek. Ja, dat is Joop. Ja. Ja, Joop wordt er ook net jonger Nee, op. je wordt net jonger op. Nee, je wordt wat tenner in het hierrek. Ja. En de streel wordt wat fijner. Ja. Maar praten wollen wel, hè? Iedereen er net vol. Geestelijk zit er nog wel aardig. Ja, nou geestelijk. Joop en ik ben op het heden aan het repeteren. Want het had 8 hele maand stil aan de veteraan. Ja. Dus, Waarom eigenlijk? Kun je toch horen voorstellen? Ja, Joop die moest ik graag bij theater spelen. En toen had er dus Groendie. En toen nam dat al wat tijd al. Hè. En toen dacht ik vooruit, ik roem hem maar wel los. En dan geven we maar de veteraan nog ook. Ja. Maar de kop krijgt het een beetje? Ja, zeker. Ja. Nou ja, sommige steken dat het best en de andere steken dat is dit beleun. Een eind voort, hè? Sommige dingen. 8 maanden stil, maar dan echt alles nog weer repeteren? Of zit het er nog wel heel bot in en maar het even weer naar de oppervlakte hellen? Nou, het grootste deel de kerst gewoon naar de oppervlakte hellen. Maar dan ben ik stekje zien, dat stinkt bliksem. Dan maken we even opnieuw even zetten. Dan maken we even opnieuw biparaten, ja. Reprise, vanwege het succes? Ja, vanwege het succes, ja. Reprise. Ja, jongen, dat is hartstikke mooi. Protte mensen kwamen te Sjen en wij hadden een gruwelijke zenuwen weer. Ja, hartstikke mooi. Wanneer is de eerste? 18 is net première, ja. Hartstikke mooi, man. We praten straks over de inhoud van het stuk. We doen het even in blokjes. Oh ja. Is het wat lezen nog? Ja, nee, ik heb de bril bij me. Joop had hem nog net. Ja, straks over Veteraan en het stuk in je reprise. Dus nou, voor het leuk om deze man... Hij is ook in bril, Willem? Nee, ik niet in lenzen. Nee, serieus net. Nee. Het komt er door de whisky om, dus kerk van Sjen. Iepening Hazelhoorn, de man van Veteraan. We halen even de onleiding uit, omdat het een groot succes is. Regie in hand van Jostie en de beide spelers ben je, Freek Smink en Joop Wittemans. Jostie, luister nog een prachtige documentaire van Armin van Buren. Je bent net van die danceman, maar daar had er een hele mooie show omheen gebouwd. Vakman, heel mee te werken. Ja, we gingen op het hele Gramo hem repeteren, want hij zit ergens in Zuid-Amerika. Want Armin is er wel mee voortverzeld. Dus ja, wij moeten zelf even rijden op het ogenblik, Joop en ik. Want we moeten dit stik een beetje ophelden. Want het 8 hele maand stil aan. En het moet nou weer aan zijn gloed nijwijzen. Nou, over een paar dagen. Per week? Nee, oordelweken. Joop, even het verhaal van dit stuk. Ja, het verhaal. Dat gaat door 2 mannen die elke keer bij een monument steden om de deden te bedenken. En de gesprekken worden hield dit persoonlijker en leuker. Het is wel een serieus onderwerp, maar we brengen het op een vrij luchtige manier. Des 40 hier. 40 hier. We willen 40 jaar ouder in het stuk. Maar je te voorstellen dat hij nog 40 jaar ouder wordt dan het er nou al ligt. Maar je te voorstellen. Hè? Nou ja, dat gebeurt er dus. En dan moet ik heel in de Sjen. Dus nou ja. Ja, dat is wat. Ja, en van een heel soort vaststelling. Wat voor karakter heeft die man mij, jong? Ben je gefrustreerd? Ben je lulken? Of juist net? Of zoals de mijn plotte plezier waarom? Nou, als je Bouke die het van Joop al een heel soort stickers kreeg. Dus Bouke ken Joop ik wel. Voor mij, wie het verteert dat het voor mij schreeuwen zo. Nou. En ik schreeuw, dat is ik typecasting. Hij schreeuwt, ik ben een squalmeester. En die van oorsprong heftig gereformeerd is. En nou ja, dat verhoort ik wel een beetje geen het steek. Maar is nogal principieel deze man. En Joop is een hele hoge kant. Vertel eens. Ja, ik ben meer een katholieke boer, Gods wetter, Gods ekkers. Maar uiteindelijk het had het nou wel ongepakt, het verliezen. Wat vertel je hem een koorverhaal? Of zit je hem eigenlijk op dat podium, in een toneelstuk dan, alle ervaringen te verwerken? Wat is de insteek ervan? We vertellen een verhaal, maar we verwerken dat toch de ervaringen. En we zijn eigenlijk heel net verdoeld om dat te doen, maar langzaam ontstaat dat. Omdat ze mensen... Ja, nee, maar het gebeurt ik wel dat deze man, dus die beleeft je soms de dingen waarom dit zo vroeg mij maken. En hier wordt er dan helemaal spiekergek van de oor die krijgt een hele, ja, misschien moet ik het net al even vertellen. Maar nee, net de volle. Gebeurt ik wat met Joop nogal en die komt dan letter heel oors bij waarom. Dus dan is het volle met handicap dat er van tevoren weer. Dus dat is een zo'n grote verschil. Dat geeft die man toch hoe de leer zet het hier, dit hele stuk. En dat juist ik bij het publiek. Voor hier weer dat zei Joop. Ja, het publiek is heel enthousiast. En het gaat ergens over. Er komen zelfs
Mensen die het zelf nog in Indië west hebben, wat gaat er dan over? Je gaat alleen over Indië? Nou, net alleen. Het gaat over de oorlog in het algemeen en de bedenkingen. Had het nog nut bedenkingen en hoe vaak doen we dat en wat zei het de jonge mensen? En Noordskov gaat er vooral over Indië, hè? Waar we daar dingen hebben en die dingen. En die beleef je soms ook op nij weer. Die hebben ze niet te plak. Daar ben de volle mensen omkomen. Er zijn meer dan 6000 Nederlandse soldaten die er. Maar het hield duidelijker dat de Nederlanders daar behoorlijk huismalen. Verdomme, er ben 150.000 Indonesiërs in 3 jaar al maken. En verliezen hier het verhaal natuurlijk, executies zelfs. Ja. Verkrachtingen. Ja. Dus eigenlijk wat in legers overal gebeurt, op het heen met IS en dat soort dingen meer, gebeuren daar ik eigenlijk wel. Dat soldaten dingen doen die totaal net door de beugel kennen. En dat is juist in de oorlog. Dat in de Duitsers hier, dat in de Nederlanders, in Indonesië ik. Maar dat vind ik wel heel soort goeden natuurlijk. Hè. Dus het is niet alleen nog negatief daar west. Heel soort jongens die gingen erheen na de oorlog. Squallenreisje misschien wel. Ja, maar die gingen erheen, jongen, die waren vrijwillig. Die zetten erheen, die wonen dat te bevrijden van de Jappen en dan ze we orde herstellen en dan later dan worden ze helemaal zelfstandig en dat ideaal hier ze. Ja, ze zijn echt besoordemieten, een heel soort soldaten. Die kwamen daar in rotsen te lonen en die hebben benauwd. We gingen hier bij Toneel, wie Henk Minema, die weer marinier en die had ik in Indonesië geweest toe. Die had me al verteld, hij zei ik ga nog nooit van mijn leven zo bang geweest. Wij konden op oordelmeter afstand konden we niet meer zien wat het wie. En dan juist al die geloeden nachts, die als een trein op die inkomen, wij weer zo bang om daar te gaan. Ja, en dat een heel soort knoeit. Ja. Dat is moeilijk is een toneelstuk natuurlijk bij jezelf te vinden zeker. Of kies je zelf dwingen om die angst misschien naar voren te halen. Ja, dat is in het begin wel moeilijk om het bij jezelf te vinden. Maar op een bepaald stuit dan verdiept die erin en dan leest die verhaal, de juiste verhaal van de mensen. En ja, zo heel langzaam krijgt het die bij de kloten, om zo maar te zeggen. En dat is echt 4. Ja. Met een lach en een traan. Ja, met een lach en een traan, ja. Ja, en er is heel weinig hoe praat en dat begint nou los te komen. En, Überhaupt die generatie, hè? Leef eerlijk weer. Ja. Ja, ik praatte met mijn man in Frans en die zei, ik ben er ook goed ook aan. Maar ja, horen wat minder, hè, soms, ja. Typerend. Ja. En zij zei, we gingen daar jonkie in het kamp en dat wie wel makkelijk. Maar dat wie eigenlijk een verrierder. En toen hadden ze maar eens een aap uit een BM-sketten. Ja, het was een rare tijden. Zei. Maar ik ben er wel goed voor elkaar, zei hij dan. Ja, dat soort dingen, weet je wel. En, hier is ook een keer op het dorp. Hè. Op alle dorpen in Friesland heeft voor mensen die ter west hebben. Hè. Wij gingen vroeger aan Baten Duinen, weet ik wel. En die wennen 1 en 2 huizen bij zwaai. En in sommige tijden dan zijn de mensen nou even net zijn Baten praten, want hij kent er even net door. Zijn holle is zo vol. En dus die zit ik helemaal opsluiten in hemzelf. Hoor. En ze kregen ik de opdracht, hè, uit Indonesië, doet ze de wijkamen. Van jongens, wat gebeurd is gebeurd, bek dicht, ontwerk, dan verwerkt het wel. Ja, Willem. Sint-Wurg is het hoor. Ja, wat beter is, dat laat ik in het midden. In ieder geval, hij heeft er een hele vaststelling van in reprise. 18 februari maak je hem naar Snits, jongens. Net let komen, dan is het 9 februari dan woord. Waas de jouwe Dynam Zwolle, wat een list, jongens. Ja, zeker. We vliegen rondom. Ik moet de provincies ook wel. Hè. Zwolle, Apeldoorn, Zeist. Ja, dus daar vliegen we beginnen. Ja. Mooi dat we er weer in. Succes met het stuk. ja, dank je. Hartstikke fijn. Met stenen, maar daarheen roepen wij altijd. Ja. Veteraan, voor mensen die de beeld bij haar. Dit is in ieder geval de affiche. Dit ben de heren die er spelen zullen. Onder de regie nogmaals van Joost. Dat is een topper met deze beide mannen. Veteraan en Sjog eerst. Oors even op een site. Was 2 kaartjes winnen van die vaststelling. Dan mag je even mailen naar het Noorderwienadres. nw@omroepfriesland.nl nw@omroepfriesland.nl. Ja, en het is van Pier 21. Dus op die site kun je het vinden. Duidelijk.